Dit is Pietje de Jong, afhankelijk van taxivervier als ze naar de dokter mat of orenwichtige zaken. Een skofkelien giet vol slijm mis. Ik deed de deur zelf open. Ik ging zitten, maar ik rekte mij mee voor de hoeken van de auto door. En eigenlijk gaat zo'n taxichauffeur je te helpen. Ja, eigenlijk gaat hij me op te halen. En dan dat hij de deur heeft en ik kan zitten gaan en hij doet me de gordel vet. Nou, dat... Zo giet het altijd. Ja. Doet de hechtingsdien zitten, kon vrouw de Jong weer ophellen worden, maar na een paar uren wachten had een orenpatiënt haar maar verombrocht. De taxi kwam net. Ze had een klacht inzinnen bij de gemeente, maar ik haar klacht melden bij de SP en de actiegroep WMO Vervier. Die hierna al een zwartboek onleveren, verliezen hier rond de gemeente, maar vernemen te meer verbetering. Het al klachten is alleen nog maar grutter worden in de omkrieten van Jobbegeer. De klachten binnen eigenlijk dat de mensen vissen te lang wachten moeten. Dat zij eigenlijk wat netjes behandelen worden. Dat het vervoer wat ze mij voortbracht worden moeten, dat het net aanpast is op die mensen. Wethouder Jelle Soetendaal herkent de klachten net echt. Een eigen onderzoek toont geen grote klachten aan. En nevens hem is er wel wat dien met het eerste zwartboek. We hebben dat zwartboek wel helemaal analyseerd. En ik zie van wat voor klachten zitten erin. Er zitten bijvoorbeeld opmerkingen in van we willen graag koopmans waarom als vervierder. Ja, dat zijn de dingen, daar ken ik net aan voldaan, omdat ik afspraken heb voor mijn aanbieder. Maar ik krijg de voorbeelden die ik neemde, hoe het ziekenhuis, het bloed prikken of orenmaatregels, die hebben we wel nam. Dus daar hebben we wel degelijk wat mee dienen. Voor de actiegroep is er één grote wensk. Wij willen heel graag vrije taxikeuze hebben. Daar gaat het uiteindelijk om. En liet dat nou correct wezen wat de wethouder tas is in. In het taxivervier is dat we een raamcontract willen sluiten met meerdere aanbieders. En dat mensen dus zelf kiezen kennen, maar welke aanbieders gebruik willen van het WMO-vervier.